We zijn op met z'n vieren. Normaal met een grotere groep, maar met corona dachten we gaan maar met z'n vieren. Dan kunnen we dan een beetje zitten. En dan hebben we het aard gevoeld dan een beetje. En hoe ken je hem elkaar? Vooral van het voetballen. En van squal een peer. We zijn een beetje begonnen als voetbalvriendengroep. En zo ben ik steeds bij kwamen. En nu hebben we al, zij zijn hier al wat een grote groep. We hebben altijd maar binnen. Dus je doet dit eigenlijk elke keer, het is een traditie voor je? Ja, we doen het al een paar hier. Dus we zijn een keer maar begonnen. En toen kwam er steeds meer bij. En toen hadden we een vers groepje van 7-8 man. Wij dat maar opbouwen en dan komen altijd kennis en deel en vrienden en orenmeesten. Dus dat is altijd wel leuk. Hey, en dit hier is het oors vanwege de corona. Wat is er oors voor je? Nou ja, normaal hebben we hier een tent staan en dan komen we meesten delen en voor de gezelligheid. En dan kan je een biertje doen met koffie en zo, maar dat is nooit net. En normaal houden we nog wat bij. Net alleen de melkbus, maar een rijntonnen die de lucht in gaat en cementmoenen. Ja, dat is dit hier ga ik zijn, dat doen we net. Dat is altijd een volle bliksem. En bij Tom als je fjouwen. Dus het is eigenlijk wat liedser dit hier en wat orenregeltjes. Ja, het is al wat oors dan oors, maar ja, dat is net oors. Hey, en hoe zit je hem? Hoe gaat het precies? Nou, meestal hebben we hier die vers shit, die vinden we machtig. Dus, en ik ben altijd met iemand die helpt me met kibit erin te doen, het water erin. En dan slaat hij in de deksel dicht en dan gaan we al even op afstand staan en dan shit diegene met mijn gasbrander. Hey, en gewoon je kunt me vaststellen dat er ook wel wat mensen even del komen, even gin, misschien een drankje drinken. Dat is er alweer net dit hier, hè? Nee, dat helaas net, want dat is altijd wel een van de mooie dingen van het kibitje. Dat iedereen in del komt, praat even. Want juist nooit iedereen, jongens, ik heb een beetje gelukkig naar hier heen gaan. Dus dat is helaas net bij dat hier. Het is echt puur het zitten. Ja, het is puur het zitten. Maar het is wel mooi. Daar heb ik geen weer gegeven, dan ben je het dan heen uit. En dan hebben we het altijd een eigen gevoel.